Hoe berichten de media over politieke debatten? Deze vraag vereist een analyse van de verslagen van de politieke debatten, maar ook van krantenartikelen en radiofragmenten. Het project Polymedia maakt de koppeling tussen de handelingen van de Staten-Generaal en de archieven van historische kranten en ANP-radiobulletins, om zo een cross-media-analyse over een langere periode mogelijk te maken in een uniforme zoekomgeving. Vroeger, toen de kranten nog niet gedigitaliseerd waren, moest je naar de Koninklijke Bibliotheek toe om de kranten in te zien. En dan moest je dan een dag van tevoren aanvragen of je bekeek ze op microfiche. Maar nu ze al digitaal beschikbaar zijn, is er één website waar je die kranten kan bekijken. Dus dat kan je vanuit huis doen. Maar als je wil weten hoe de berichtgeving over verschillende media was, ben je afhankelijk van verschillende websites. En bij Polymedia zijn die websites aan elkaar gekoppeld. En dat is echt de kracht van Polymedia. De mediaarchieven hebben we zoveel mogelijk gebruikt in de vorm waarin ze nu zijn. Voor de krantenartikelen hebben we gebruik gemaakt van de originele layout van de pagina, inclusief plaatjes en advertenties en koppen. En voor de radiobulletins hebben we gebruik gemaakt van de originele notities van de nieuwslezer, inclusief correcties die daar met de hand met een pen op zijn gemaakt. Stel je wil weten hoe de politiek gedebatteerd heeft over de kwestie Lockheed, waarbij Prins Bernhard steekpenningen zou hebben aangenomen. Dan kan je nu naar Polymedia gaan en dan tik je in Lockheed of je tikt in Bernhard. En dan krijg je alle debatten waarin dat onderwerp aan bod is gekomen. En dan kan je die debatten lezen en zeggen, kijk wat politici hebben gezegd over die kwestie. Maar tegelijkertijd zie je links naar de mediaberichten over dat debat. Dus je ziet hoe de radio erover bericht heeft en wat voor artikelen er in de krant zijn verschenen over dat debat. Je kunt hier bijvoorbeeld zoeken op jaartal. Ik kies 1981. Op rol, op politicus of op politieke partij. Ik kies de GPV. Ik klik nu op het bovenste debat. En wat we hier zien is de spreekbeurt van de politicus van de GPV, gevolgd door alle andere spreekbeurten in hetzelfde debat. Aan de rechterkant zien we de mediaberichten die hierover gaan. Dit is bijvoorbeeld de berichtgeving van de Leeuwarder Courant naar aanleiding van dit debat, met daarbij een foto van een anti-kernwapendemonstratie. We hebben een gebruikersstudie gedaan waarbij we wilden weten wat kunnen geesteswetenschappers nou straks met Polymedia, wat zouden ze ermee willen kunnen doen. Daarbij hebben we interviews gedaan met 5 wetenschappers uit de politieke communicatie en uit de politieke geschiedenis. Het resultaat hiervan was dat we beter inzicht hadden in hoe de geesteswetenschappers nou de data van al die politieke debatten konden verkennen. We merkten dat ze met de zoekfilters inderdaad de debatten konden vinden die ze interessant vonden voor hun onderzoeksvraag. Echter, we merkten ook dat het verkennen van de debatten zelf nog lastig was voor de onderzoekers, omdat het bestaat uit honderden of tientallen pagina's aan tekst. En daarom hebben we in een latere versie ook de zoekfilters geïntroduceerd op de debatten, zodat ze ook daar konden filteren. Clarin is heel erg gericht op het gebruik van standaarden voor de representatie van data. En dat is iets waar we bij de VU ook heel erg op gericht zijn. Dus wij konden ook in ons onderzoeksvoorstel al heel erg ons idee kwijt dat we de data in een standaard semantic web formaat, RDF in dit geval, wilden hebben. Zodat we het makkelijk konden koppelen aan andere datasets en zodat we het makkelijk konden hergebruiken. En je kan het ook zien, we hebben gebruik gemaakt van een ander Clarin-project, War in Parliament, die de handelingen van het Nederlandse parlement al in XML had gezet. En wij hebben daar weer op voort kunnen bouwen. Het idee van Polymedia wordt in het Talk of Europe Traveling Clarin Campus project uitgebreid naar de debatten van het Europees Parlement. Deze zijn beschikbaar in meer dan 20 talen en daardoor kunnen ze worden opgenomen in de Europese Clarin-infrastructuur. Hierdoor wordt het mogelijk voor onderzoekers en ontwikkelaars in andere landen om tools en koppelingen te ontwikkelen voor hun eigen onderzoeksvragen.